Oefening 19 uit het boek Excel in de praktijk. Open de werkmap, beleg in 1 en voer de opdrachten uit. Bereken de koersverhouding. Dat is de actuele koers gedeeld door de aankoopkoers. En geef die waarde procentueel weer. Dat is in de groep getal dat je het percentageteken selecteert en het aantal decimalen instelt. Volgende opdracht. Bereken bij verlies met hoeveel procent de actuele koers moet stijgen om gelijk te zijn aan de aankoopkoers. Dit is de oplossing. Als je verlies hebt, zo ja. Je ziet de formule om de waarde als waar te berekenen. Zo nee, toon je een lege cel. Volgende opdracht. Bereken de winst. Is er verlies, zet dan verlies. Bij winst nog verlies, is er blanco. Je hebt dus winst, break-even en verlies. Dat zijn de drie scenario's. Dit is de oplossing. Bij winst. In de volgende gevallen heb je ofwel winst nog verlies, ofwel verlies. Je nest daarom terug een functie als. In de waarde als onwaar doe je dat. Break-even. En in alle andere gevallen heb je dus verlies. Selecteer de formulecellen, ga naar de vulgreep en voer de reeks door. Bewaar je oplossing onder de naam 19 beleggen 1.